zijn bij Habitaria Amsterdam. Het is iets met vrijwilligers en studenten die vrijwilligerswerk doen voor een goed doel. En iets met hamburgers. Nou, dat zijn al allemaal elementen waar Studenten TV heel blij van wordt. Dus kom je mee, dan gaan we kijken waarom jij aankomende maand bij Habitaria moet gaan eten. Vertellen wat Habitaria precies inhoudt? Ja, natuurlijk. Habitaria is een pop-up restaurant, volledig opgezet en gerund door studenten en vrijwilligers. Het is een maand open, dit jaar is dan 4 weken open, dus van 9 mei tot met 4 juni. En in die 4 weken proberen we eigenlijk met het restaurant, proberen we zoveel mogelijk op te halen voor een goed doel. Namelijk innovatie in de zorg in Congo dit jaar van de projectorganisatie TEER. En de nette opbrengst van het restaurant gaat naar het goede doel. En waarom moeten mensen naar Habitaria komen? Nou, het is eigenlijk de makkelijkste en leukste manier misschien wel om een goed doel te steunen. Het is gewoon naast dat het gewoon avond lekker eten is, met vrienden, met familie, met wie je ook maar wil. Steun je op die manier door te eten, steun je ook gewoon een goed doel. Nou, klinkt leuk in ieder geval. Mitch, jij bent hier de chef, klopt dat? Ja, klopt. Wat kan je kiezen op de kaart? Wat staat er allemaal op? We zijn gericht op burgers, dus we hebben 7 verschillende burgers. We hebben een insectenburger, een zeewierburger, maar ook een normale beefburger of een chickenburger. Daarnaast doen we side dishes, snacks, truffelkroketjes, bitterballen, insectenbitterballen en eventueel nog een toetje als je nog niet vol zit. Lekker! En worden die insectengerechten besteld tot nu toe? Tot nu toe hebben we er best al een paar verkocht. Natuurlijk helemaal de ballen is natuurlijk, die kan je per stuk bestellen. Dus dan als iemand het wil uitproberen maar de ander niet, dan bestel je er gewoon 1. En ook allemaal vrijwilligers zijn dit? Ja, allemaal vrijwilligers. Iedereen doet het helemaal voor de lol. Ja, het is echt top. We kunnen alle hulp gebruiken. Heb je nog mensen nodig? Ja, iedere dag. Nou, dus chefs in spe. Meld je aan. www.habitariaamsterdam.nl Word vrijwilliger. Doe het. Voor een goed doel. Wat een insectenburger. Oh, dat is heel spannend. En? Het was heel goed. Het was heel lekker. Ja, zeker. Proefde je dat er insecten in zaten? Nee, niet echt. Nee, dat is moeilijk te onderscheiden. Het was ook goed gekruid, dus dan moet je goed je best doen om de smaak eruit te halen. Het is lekker. En zou je het andere mensen aanraden om die burger te bestellen? Ja, zeker, jawel. Het is wel een ervaring. Het is leuk om het gehad te hebben, zeg maar, op je cv te hebben staan. Ja, dankjewel. En even aan de andere kant van de tafel. Hier ligt nog een halve burger. Wat is dit? Ik heb een Dutch Wheat burger op. En ik vond het erg lekker. Ik heb ervan genoten. Want dit is met zeewier? Zeewier zit erin, ja. En wat kost daar? Sowieso maandagavond studentenavond voor €15, hoofdgerecht, nagerecht en een drankje erbij. En anderzijds heb je met een hoofdgerecht, nagerecht, misschien nog een snackje voor of na, een kopje koffie dergelijke, ben je voor €15-20 klaar. En nog een drankje hier en daar erbij. Ja? Is niet duur. Van al dat praten over eten heb ik honger gekregen. Dus nu de ultieme test, de Habitaria burger en de gepofte zoete aardappel. Nou, ik ben benieuwd of het een beetje smaakt. Eigenlijk moet je het gewoon met handen eten.